Heidi den Otter. Ik woon aan de Wijnburgsingel met alle heel veel plezier. Ik woon er nu 21 jaar. Ik woon hier in december 9 jaar. Ik woon hier met heel veel plezier. Ik ben Suen Arnaza. Ik woon in de Schaasbergstraat. Ik woon al jaren in de Beverwaard. En ik woon hier fijn. Vanuit twee personen oké, maar vanuit meerdere personen. Als je daar energie moet gaan nemen, ja, dan denken ze, ja, laat maar. We laten het maar voor wat het is. Van het bedrag wat je krijgt voor op zomeren, dat daar dus drinken en eten voor je gehaald wordt. Dat is vooral bij ons in de straat. En dan is het, de zondag is op zomeren oké. Je krijgt zondags je vlaaier. Wat ik mooi vind aan de Beverwaard, ik woon hier nu 5 jaar. En ik kom eigenlijk uit Spijkenisse, daar ben ik opgegroeid. En ik heb een jaar in Delfshaven gewoond. Maar hier is het echt gewoon heel ouderwets lijkt wel. Iedereen staat voor elkaar klaar. Je kan bij de buren kan je een beetje suiker ophalen of weet ik veel wat. En dat heb ik nooit zo ervaren eigenlijk. Waar ik ben opgegroeid, dat was het echt als mensen zagen dat je echt hulp nodig had, dan deden ze echt alle ramen en deuren dicht. En hier is het gewoon van, die komen gewoon naar je toe van, joh, heb je dit of dat nodig? En dat is voor mij zo, dat had ik nog nooit zo ervaren eigenlijk. Ik heb achter mijn huis zeg maar een lege plek, een hele grote gras. Maar kinderen moeten helemaal, we moeten met hun eigenlijk mee. Dus ze hebben geen vrijheid om te spelen, weet je. Helemaal naar die speeltuin die hier, zeg maar, of naar achter. Dus gewoon bij de deur spelen. Dan geen speeltuin, geen geniet van die speeltuin. Er is een aparte gedeelte waar de honden kunnen poepen. Maar die wordt ook inderdaad opgeruimd. Maar heel het park zit eronder en je ziet ze alleen maar lopen met die honden. Terwijl ze gewoon weten dat ze alleen maar op dat gedeelte, dat daar de honden dan mogen poepen. Eigenlijk wel. Het is absoluut zo druk. En ik moet ook zeggen, als ik dit zo om me heen kijk, denk ik van nou, dit is ook de Beverwaard. Heel multicultureel. Maar ook wel heel gezellig en heel betrokken. Dus als je het dan praat over, zoals onze nieuwe koning zegt, participeren, mee participeren, denk ik dat deze ouders dat juist hartstikke goed doen. Ja, dus daar ben ik ook super trots op. Ik ben Bianca Braben, woont aan het Maurik-erf. Ik woon hier bijna heel mijn leven, met heel veel plezier. Heb zelf twee kleine kinderen hier op school en ik ben taxichauffeuse. Ik ben Beb Lameres, ik woon in het Maurik-erf. Ik woon hier al bijna 30 jaar. Ik doe dus vrijwillig de overblijf. Ik doe dus boodschappen voor oudere mensen. Laten we dat ook nog eventjes zeggen. En ik heb het heel erg naar mijn zin in de Beverwaard. Ik ben Chandra Kosepa. Ik heb vroeger Bezenstraat 113 gewoond. Dus ik vind het jammer dat ik weg ben hier. Ik woon hier al 10 jaar. Ik voel me veilig. Goeie wijk. Ik kan bijna alle gezichten. Goedemorgen, goedemiddag. ik ben vrijwilliger in Falkos. Ik heb heel veel activiteit met hun gedaan. Nu, nog steeds. Likey wijkie.